Goedemorgen. Ik ben vandaag echt zo vrolijk. Het is echt zo lekker weer. De zon schijnt. Ik ben echt gewoon lekker vrolijk wakker geworden. Ik ben onderweg naar station Gouda. Daar moet ik even iemand ophalen. Want ik krijg vanmiddag bezoek over de vloer. Ik krijg gewoon familie over de vloer. Normaal gesproken vlog ik deze dagen niet. Maar omdat ik nu dus dagelijks vlog, neem ik dat ook wel mee. Even kijken, wat wil ik zeggen? Ik ben vanochtend dus best wel vroeg opgestaan om mijn vlogs te editen. Zodat ik me daar niet druk om hoef te maken. Want mijn bezoek gaat ook bij mij slapen vandaag. Dus dat heb ik dan al afgerond. En ik heb vanochtend ook even mijn huis een beetje schoongemaakt. Want dat vind ik altijd wel belangrijk als een bezoek over de vloer komt. Dat je dan extra een beetje gaat schoonmaken natuurlijk. Ja, dat zit een beetje. Jongens, kijk één keer wat ik heb gekregen van mijn mama. Olijvenbroodjes. Ik weet niet wat er allemaal in is. Volgens mij ook spinaziebroodjes en zo voor allemaal in de diepvries. Nessim gaat hier echt zo blij mee zijn. Ik heb hier ook echt heel erg veel zin in. Oh mijn god jongens, en kijk dit dan. Ik heb hier echt zoveel zin in, niet normaal. Kijk, en als je het snijdt, dan ziet het er zo uit. Het is echt zo lekker, niet normaal. Inmiddels thuis, maar ziet er niet uit. Maar goed, boeiend. Ik ga straks even naar het postkantoor, want ik heb mijn oude polo verkocht. Dus die gaat vandaag gewoon weg. Maar dan moet ik even naar het postkantoor. Met diegene die het gaat overnemen. En dan ben ik er vanaf. Die zullen jullie dus echt nog meer zien in mijn vlogs. Ik ga stuk. Okay, maar niemand kan nee zeggen tegen zijn moeders eten. Ik heb hier een olijvenbroodje, spinaziebroodje en een aardappelbroodje. Ik ga echt genieten. Ik ben nu bij de McDonald's. Ik ga even hier een koffietje halen. En dan rijd ik door. Maar ik wil nog even melden dat mijn auto is verkocht. Yes, dus nu is alleen deze auto officieel van mij. Ik ben er eindelijk vanaf eigenlijk. Want ik betaalde maar door voor 2 verzekeringen en zo. Nu ben ik er eindelijk vanaf. Yes! Zo, mijn huis is helemaal schoon. Ik heb lekker schoongemaakt. Lekker gedwaald, gestofzogen. Gewoon alles tip top. En nu kan ik eindelijk rusten. Ik moet echt snel even mijn haar fixen. Maar ik heb net een pakketje gekregen. En die wil ik jullie even laten zien. Dat is namelijk een pakketje van Mi Moneda. Moneda. Ik heb daar een ketting van ontvangen. En die kon ik dus zelf personaliseren. En de ketting ziet er zo uit. Kijk. Kijk, de ketting ziet er zo uit. Ik had eigenlijk iets anders besteld. Dus ik heb het eigenlijk wel verkeerd gekregen. Want ik had in plaats van die panter, of wat het ook is, tijger, panter, had ik eigenlijk een slang besteld. Maar die kun je dus helemaal personaliseren. Je kunt dus zelf de ketting kiezen. En ik heb zo'n ketting met bolletjes gekozen. Daarnaast kon je dus zo'n ding bestellen in verschillende vormen. Je hebt de rondere van vierkant en je hebt deze met een quote erop. Quote. En je hebt dus zo'n eentje. En die kun je dus personaliseren. En bij mij staat Nesmeer op met een hartje. En dat vond ik echt zo cute. En daarnaast kun je ook zo'n symbooltje kiezen. En ik had dus voor een slang gekozen. Maar die is verkeerd geleverd helaas. Maar waarschijnlijk ga ik het dus dragen zonder deze panter. Dus zo. Ik vind het echt zo leuk. Ik wil hem dus zo omdoen. Zonder het pantertje. En dat vind ik echt heel erg tof. Ik vind die ketting met die bolletjes echt heel erg gaaf. Ik wil hem dus zo dragen met alleen Nesmeer erop. Dat vind ik ook echt heel erg cute. Wat vind jij mooier? Oh, een paar uur later. Ik ben nu alleen nog met mijn vriendin. En ik heb even salades gemaakt. Maar we hadden heel erg zin in iets gezonds na al die koolhydraten. Dus ik heb een avocado salade gemaakt met komkommer. En een soort van Griekse salade. Gezellig. Oh, dit ziet er zo lekker uit. En het ruikt ook echt super lekker. We hebben echt heerlijk gegeten. We hebben de salades echt helemaal opgegeten. Het was echt zo lekker en verfrissend. En wij gaan nu de Coco Chanel film kijken. Die staat nu nieuw op Netflix. Dus ik ben heel erg benieuwd naar. Tot nu toe is die echt best wel leuk gemaakt. Hij is echt tof. Dus dat gaan we nu even samen kijken. Nessim is eindelijk thuis. Ik kon een mooie shoppen. En hij gaat lekker broodjes eten. Ik ben nog steeds ziek. Hij is nog steeds ziek. Je ziet het toen hij afgelopen heeft. Ik ben vandaag heel de dag gewerkt en ik ben gewoon ziek. Oh. Zeg maar, goed zo. Goed zo. Ik ben echt benieuwd en welke. Ik ga nu een gips mama eten. Ik ben benieuwd welke het lekkerste vindt. Wat is dat, hè? Spinazie. Is het maar.
Welke vind je lekkerder, Nes? Welke vind je lekkerder? Ik heb nummer 2. Ja, maar die aardappel ga je toch niet lekkerste vinden. Ik ken jou. Ik vind deze zeker lekker. Die olijvenbroodjes. Ik wist dat je het lekker vond. Diener! Nessie was even een unpacking aan het doen. Unboxing. Unboxing, bitches. En Diener gaat altijd in de box. Waar is Dinari? Oh, waar ben jij? Ik zie haar echt niet goed. Ik zie haar niet. Oh, kiekaboe. Box girl, yes? Yes, yes, yes. Ik ga helemaal stuk, kijk haar hoofd. Dinari! Dinari, kiekaboe. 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 Hi Dina, wat heb jij een mooi huis, zeg. Hallo, mag ik op bezoek komen? Mag ik op bezoek komen? Dinari! En dit is chai. En dit is chai. Morgen guys, ik ben vergeten de vlog van gisteren af te sluiten. Dus ik ga dat bij deze doen. Sorry voor de korte vlog, ik had het een beetje druk gisteren. Ik hoop dat je het wel een beetje leuk vindt en ik zie jullie morgen weer. Doei!